Kalau zone 2, dan merk je al, kalau zinnen tambah banyak buiten adem. Dat is zone 2, dus die gaat al een tandje erbij. Dus ja, we zijn zone 1, dat varieert van zeg maar 40 tot 50% van je vermogen. Zone 2 is zeg maar ongeveer tot 60, bij sommigen 70%. Dus ze kunnen normaal praten. En bij zone 3 is zeg maar dat je gaat richting 100%, dat is bijna sprint. Nou, je bent al blij als je alleen maar ja of nee kan zeggen, want je hebt weer je adem hard nodig, toch? Nou, wij doen vandaag al affluiten, dan gaan we ongeveer 1 minuut lang gaan we richting zone 2, ieder op zijn eigen tempo. Kalau ook fluiten lagi, sampai yang di muka helemaal, die gaat rustig terugdribbelen, ophalen sampai in die belakang. Als we weer als groep bij elkaar zijn, beginnen we het ritueel weer van vooraf aan. Dit gaan we doen tot aan de Gouwe Aquaduct. Dus het kanaal vanaf in Jembatan situ, sampai Gouwe Aquaduct. Dus dat houdt in dat ik nooit de laatste zal zijn. Nee, jij bent meestal De laatste. ja. Nee, maar we halen iedere keer op, hè? Ja. Ja? De snelste haalt weer ons. Ja. Oké. Ja? En, Ja,